jaren dat we erover spreken, dat er over geschreven wordt, dat er over gediscussieerd wordt. In positieve reacties, in negatieve reacties, in de engel die geen engel mag heten, de engel die aartsengel moet heten, in de engel die eigenlijk een fontein had moeten zijn. Het heeft ons in Zwolle bezig gehouden. En vandaag maken we kennis met de moderne verbeelding van aartsengel Michael.